l'Alliance internationale pour la défense des droits et des libertés, AIDL, et tous les citoyens de ce monde sommes réunis ici aujourd'hui devant le temple européen de la démocratie. Nous respectons tout, la dignité civile et les droits fondamentaux. C'est pourquoi nous sommes ici et nous défendons ces valeurs. Nous demandons la libération de tous les avocats, de tous les rédacteurs en chef, de tous les journalistes, de tous les juges, de tous les procureurs et de tous les militants des droits de l'homme dans l'affaire carcérale de la Turquie. Tous ces prisonniers politiques qui sont avec 60 000 otages politiques en Turquie sont nos icônes pour lesquelles nous sommes tous ici aujourd'hui, le 19 janvier 2021. Et pour ces personnes, nous voulons voir un vrai changement politique en Turquie, où il n'y a plus d'intervention politique dans les tribunaux. Pourquoi le silence obstiné en Europe si nous voulons parler de la Turquie? Le président Erdogan soupçonne tous ces détracteurs des idéologies extrémistes. C'est pourquoi il a développé 3 catégories. Tous les Kurdes sont pour lui les terroristes du PKK. Tous les musulmans laïcs sont les terroristes du Gulen. Et tous les extrémistes de gauche sont les terroristes de DKHPC. C'est toujours le même récit avec Erdogan. Car ceux qui font partie de son appareil sont les seuls vrais Turcs. Le monde et tous les citoyens concernés et les Turcs doivent nous rejoindre aujourd'hui pour éviter la dévolution de l'unité turque et pour ramener les intérêts de la défense de l'État de droit au premier plan du véritable démocratie. Nous, l'Alliance internationale pour la défense des droits et des libertés, sommes ici aujourd'hui et soutenons cette intervention devant le Parlement européen et exigeons la libération complète de tous les prisonniers politiques en Turquie sans aucune restriction. Ik ga nu nog een keer in het Nederlands doen, omdat er hier weinig Nederlands is gesproken. Belangrijk om dat ook in het Nederlands te doen. Wij, de Internationale Alliantie voor de Verdediging van Rechten en Vrijheden, AIDL, en alle burgers van deze wereld zijn hier vandaag bijeen voor onze Europese tempel van de democratie. We respecteren allemaal de burgerlijke waardigheid en de grondrechten. Daarom zijn we hier en verdedigen we deze waarden. Wij streven naar de vrijlating van alle advocaten, alle redacteurs, alle journalisten, alle rechters, alle aanklagers en alle mensenrechtenactivisten in de gevangeniscel van Turkije. Al deze politieke gevangenen, ze zijn ondertussen met 60.000 politieke gijzelaars in Turkije,
zijn onze iconen. Waarvoor wij hier zijn vandaag. 19 januari 2020. We zijn hier allemaal aanwezig. En voor deze mensen willen wij allen echte politieke verandering zien in Turkije. Waar er geen politieke interventie meer is in de rechtbanken. Waarom is hier het stilzwijgen in Europa zo hardnekkig als we over Turkije willen spreken? Erdogan verdenkt al zijn critici van extremistische ideologieën. En daarom heeft hij 3 categorieën ontwikkeld. Alle Koerden zijn voor hem de terroristen van het PKK. Alle seculiere moslims zijn voor hem de terroristen van Gulen. En alle linkse extremisten zijn de terroristen van de DHKPC. Het is steeds weer hetzelfde verhaal van Erdogan. Want diegenen die deel uitmaken van zijn apparaat zijn de enige echte Turken. De wereld en alle bezorgde burgers en Turken moeten zich vandaag bij ons aansluiten om te voorkomen dat de Turkse eenheid wordt gedeconcentreerd en om de belangen van de verdediging van de rechtsstaat weer op de voorgrond te plaatsen van een echte Turkse democratie. Wij, de Internationale Alliantie voor de verdediging van rechten en vrijheden, zijn hier vandaag met jullie coalitie aanwezig en steunen deze interventie ten overstaan van het Europees Parlement. En eisen de volledige bevrijding van alle politieke gevangenen in Turkije zonder enige beperking. Dank u.